In samenwerking met de gemeente Noord-East-Friesland binnen Bert, Marcus en Simon begon met het verwijderen van het onkruid. De gemeente wil graag voorkomen dat er te veel onkruid groeit in gootconstructies, zodat het hemelwater goede afvoer had naar de koken daar en dat de koken net verstopt raken. En de wegen of de goten die worden belemmerd door het onkruid en doordat wij met de machines er terheen gaan, wordt voorkomen dat het wateroverlast beperkt wordt. Wij nemen met de goten nemen ook de lege parkeerplakken mee en dat is ten gunste van de bewoners. Schone parkeerplakken is natuurlijk een schoner beeld in de straten. De komende weken ben de onkruidbestrijders nog te vinden in Noord-East-Friesland. 2 aan 2, we gaan elke kant uit. Eén ploeg gaat naar verder met de deal en de andere ploeg gaat richting Kalmeland. En zo proberen we in een aantal weken alles wat schoon te krijgen. Wij doen middels machinale en mechanische machines, met bjassels, onkruidbjassels. Het is alom bekend, in prettige gemeenten wordt het wel gebruikt. En daardoor kunnen wij direct zichtbaar beeld maken. En ik dat het voor het oproemen is. De gemeente gaat zelf zijn eigen veegmachines hiervoor inschakelen en dus zeg maar een team maken, zodat de veegauto alles opzoekt wat wij losmaken. De gemeente Noord-East-Friesland had op de Facebookpagina vermelden ze ook waar wij ongeveer ons bevinden, zodat bewoners eventueel hun auto aan de kant zetten kunnen, waar we oprit, zodat wij ongehinderd terug de goten heen kunnen en hun parkeerplakken schoonmaken kunnen.